Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. We beginnen eerst met de naam van de band. Even te noemen en dan gaan we van links naar rechts. De mannen die hier live in de studio zijn. Vertel het maar. Wij zijn de Barking Birds en mijn naam is Tom. En ik ben Nick en ik ben drummer. Frank van Opdorp hier, zanger en gitarist van de Barking Birds. En ik ben Rinus Sloen en ik ben ook gitarist. De Barking Birds. Ja, dat was de eerste single die jullie hoorden van The Barking Birds. En wel People Say was dat. Allereerst even naar de naam en dan iets over dit plaatje. Hè? People Say. Ik ga even naar... ik laat me maar verrassen. Nick, jij gaat er iets over vertellen, hè? Nick, ik kan het anders ook wel even toelichten. Oh, sorry, ja, bedoel ik. Nee, Frank, leg het even toe. Ja, klopt. De Barking Birds, ja... we zijn de band eigenlijk in 2024 gestart. En Tom en ik. En toen kwam Nick daarbij. En eigenlijk, toen was Rinus er nog niet bij. En toen waren we over een bandnaam nadenken. En we hadden als werknaam de 45. En dat verwees dan een beetje naar Parkstad, 045. En die vonden we eigenlijk ook wel cool. Maar toen kwamen we erachter dat op Spotify al iets van 10 bands de naam The 45 hadden. Dus dat leek ons qua zoekgedrag in dit moderne social media tijdperk niet zo heel handig. Dus zijn we gaan nadenken over een andere naam. Toen wilden we iets met birds, met vogels. En dat heeft ook wel een hele voorgeschiedenis. Er kwam iemand een keer onze repetitieruimte binnenrennen. Helemaal in paniek met de vraag of we een vogel hadden aangereden. En het stenen vogeltje in mijn vogelhuis in mijn tuin is ook een paar keer aangevallen door vogels. Hele willekeurige dingen die er allemaal toe leiden dat we iets met vogels willen. Maar de Birds bestaat al sinds de jaren 60. Ja, zeker. Dus we moesten iets erbij hebben. En Tom weet nog wel waarom dat Barking ervoor is gekomen. Ja, Tom, vertel. Want we willen het weten, hè? De Barking Birds. Ja, dat was dus op een moment was ik verkouden tijdens een aantal repetities. En toen was ik aan het hoesten en dan noemde ik zelf sorry voor het blaffen. Dus vandaar eigenlijk de blaffende vogels. De blaffende vogels. En toen was de cirkel rond de Barking Birds. Goed jongens, we gaan even naar, laat maar zeggen, de oprichting van de band. Hè. Je hebt al gezegd, 224, oké. Wie is de oprichter en hoe heb je de mensen die nu om je heen zitten kunnen, laat maar zeggen, verraren? Ja, je zegt terecht, we zijn in 2024 echt gestart echt met de Barking Birds. Maar van tevoren waren ik en Tom eigenlijk ook wel, zou je kunnen een beetje zeggen, wat aan het klooien. Klooien? Ja, om het maar op zo'n Parkstad te zeggen. Verschillende drummers toen uitgeprobeerd. Maar de basis is een beetje gelegd, omdat ik eigenlijk al 10 jaar lang echt heel veel nummers had geschreven en klaar liggen. En op een gegeven moment dacht ik wil die eigenlijk wel aan een band toevertrouwen. En Tom was een van de eerste die daar wel enthousiast over was om daar iets mee te doen. Wacht even, nou ga je mij even iets te snel. Want je zegt, Frank, 10 jaar lang. Wat heb je van tevoren gedaan dan? Nou, vooral in een heel aantal coverbands gespeeld. En daar helemaal niks negatiefs over, want dat kan ook echt superleuk zijn. Dat heb ik ook heel lange tijd leuk gevonden. Maar in de tussentijd op de achtergrond
meer een beetje als singer-songwriter heb ik wel heel lange tijd aan eigen werk zitten schrijven. Niet vanaf het begin met de gedachte er iets mee te doen. Maar het had me altijd wel leuk geleken. En op een gegeven moment dacht ik van, laten we er mensen bij zoeken. En de allereerste coverband waar ik in heb gespeeld, dat is ook nog met Rinus geweest. Die pas later in deze band is gekomen, dat vertellen we zo meteen wel. Ja. Maar dat maakte de cirkel uiteindelijk ook wel een beetje rond. En dan mis ik nog één iemand en dat is hij. Hoe is hij erin gerold? Nou, Nick? Ja, dat was eigenlijk via. Via? Ja. Beetje wazig, maar goed. En ik had 12 jaar, was ik niet gaan drummen. Daarvoor had ik al een drumband gespeeld en andere bandjes. En daar ben ik in 2012 uit mijn hoofd ben ik ermee gestopt. En tot 2024 gewoon niks gedaan. Nog geen stokje aangeraakt. 12 jaar, alsjeblieft. Ja, en ik denk van ik vind de tijd toch wel rijp worden om misschien iets te gaan doen weer. En kwam ik via in contact met Frank. 2 keer gaan meespelen. En ik denk van ondanks dat we totaal verschillend zijn qua muziekstijl ook. Past dit wel, hè? Ja, juist onze verschillende achtergronden. Ook met Tom, denk ik, een hele andere achtergrond. En ook met Nick, ook met mij. Juist dat gaf ergens wel een chemie voor mijn gevoel. Ja, klopt. Ja. En ik had wel gewoon bepaalde dingen in mijn hoofd bij de nummers die ik al geschreven had. Maar de ritmesectie die zij vormde, die maakte het vanaf het begin af aan meteen wel tot unieke nummers voor mijn gevoel. Goed, ik wil even naar Rinus, want Rinus heeft bijna nog niets gezegd. Rinus, oké, je kent natuurlijk dan Frank. En dan komen die andere 2 erbij. Hoe was die klik met die andere 2 boys? Die klik was eigenlijk meteen heel goed. Dat was voor mij ook wel belangrijk. Ik denk dat ik een beetje hetzelfde als Nick had. Hè. Nick had een tijd niet gedrumd. Ik had een hele tijd geen gitaar gespeeld. Frank die zei net al, wij kennen elkaar al een tijdje. Sterker nog, we hebben bij elkaar op de middelbare school gezeten. En zo begon dat ook eigenlijk. Interesse in muziek met elkaar gedeeld. Op een gegeven moment samen wat gaan spelen. Eerst onderling wat gaan spelen. Daarna wordt het alweer wat serieuzer. Zijn we met een coverband bezig geweest. En in die periode met coverband waren er ook al wat momenten dat we eigen nummers begonnen te schrijven. Frank haalde net al de singer-songwriter aan. Waardoor ik een aantal dingen nog steeds herken die nu uiteindelijk dan de nummers zijn geworden die ze zijn geworden. Maar goed, huisje, boompje, beestjes tussendoor. Heel lang niks gedaan eigenlijk. Na, ik geloof 2013, zeg ik dan voorzichtig, dat we daarmee gestopt zijn. En Frank eigenlijk altijd met de muziek bezig is gebleven. En op een gegeven moment liet hij alles tussendoor weten. Want ja goed, we zijn bevriend, dus we hebben altijd wel contact nog tussendoor. Mm-hmm. Dat hij weer met een ander project bezig was. Ook graag met zijn eigen muziek verder wilde gaan. En een beetje gekscherend tussendoor liet ik al vallen van als je eens een keer nog wat achtergrondmuziek nodig hebt in de vorm van rhythmgitaar of zo, dan geef je maar eens een belletje. Maar goed, dat was meer voor de flauwekul. Aangaandeweg werd dat wat serieuzer en deed hij daar vaker een beroep op. In eerste instantie wist ik het nog niet helemaal zeker natuurlijk. Want ik zeg, het is druk bij ons thuis. Maar het heeft wel altijd gekriebeld. Ja, en ik denk vorig jaar juli, zoiets, ben ik eens een keer langsgekomen. Gewoon eens om kennis te maken. Ik was ondertussen natuurlijk wel op de hoogte van wat de heren al uitspoken waren. En heb ik een paar keer meegerepeteerd. En nu zit ik hier aan tafel. Kijk, ik wou net zeggen, hij komt als laatste binnen en hij praat zo een half uur vol. Hè? Ja. Die Rinus, hè? Goed, Rinus. Even over nummer People Say van de Barking Dogs. Wat kunnen jullie daarover vertellen? Dat was, zeg maar het eerste nummer, hè? Klopt, ja. People Say is onze debuutsingle geweest. En eigenlijk ook het allereerste nummer dat we zijn gaan spelen toen Tom en ik de repetitieruimte ingingen. En vervolgens ook Nick daarbij kwam. En dus het voelde ook wel heel natuurlijk om dat als eerste single uit te brengen. Dat kwam januari 2025 uit. Een jaartje later dus ongeveer, hè? Ja, ik denk dat we in de zomer hebben we toen de eerste EP opgenomen, waar dit de eerste single van was. Mm-hmm. En het is toch best wel spannend aan in het begin, omdat je voor het eerst als band zijnde zeg maar in de buitenwereld iets van je muziek laat horen. Maar dat werd eigenlijk direct al wel heel positief ontvangen. Ja, wacht even, je gaat mij te snel. Je zegt weer te snel, hè? Ja. Jij zegt EP. Hoeveel nummers stonden op die EP? 4 nummers. Alsjeblieft.
4 nummers, ja. Jullie hakken meteen vol erin, hè? Ja, Nick heeft het daar nog steeds wel over. Want Nick kwam volgens mij in maart of april 2024 bij de band. En in juli sleepten we meteen de studio in. Dat hij moest gaan opnemen met ons. Maar dat vond hij zelf ook wel volgens mij leuk, hoor. Maar dat is toen eigenlijk best wel heel erg in de stroomversnelling gegaan. Omdat we in die periode daarvoor wel heel erg bezig zijn geweest met dingen uitwerken. Met concepten uitwerken. Met samen aan elkaar wennen. En toen we eenmaal in de studio waren, ging dat eigenlijk redelijk snel. Dus zomer 2024 opgenomen. En januari 2025 is het eerste werk, zeg maar. Ja, we gaan zo meteen naar een volgende track luisteren. Hè, want er staat op diezelfde EP, hè, With Kind Regards and No Regrets. Yes, dat is van onze aankomende EP. Dus dat is, aankomende? Ja. Dus we hebben april 2025 onze eerste EP uitgebracht met 4 nummers. En komende zomer, of deze zomer nog, in augustus, verschijnt onze tweede EP. Die we dus ook samen als 4-tal met Rinus hebben opgenomen. Ah, dus dit is ook al een primeur wat we hier gaan draaien? Ja, hij is ondertussen best wel heel veel gedraaid. Zelfs tot over de landgrenzen in België. Dus die is al sinds mei uit. En All I Hear is redelijk recent pas uitgekomen. Die gaan we straks ook horen. We gaan luisteren naar With Kind Regards and No Regrets van The Barking Birds. Barking Birds with Kind Regards and No Regrets. Jongens, de titel zegt er iets over. With Kind Regards and No Regrets. Nou, ik heb het eigenlijk geschreven vanuit de optiek dat als 2 levenspaden elkaar kruisen en mensen voor korte tijd deel uitmaken van elkaars leven, maar dat vervolgens bepaald geen succes blijkt, dat het niet betekent dat dat dan ook totaal geen waarde heeft gehad of dat het niet bestaan heeft. Snap je? En ik zing in het refrein ook 'cause I'm the best mistake that you'll ever make. Wat eigenlijk wil zeggen, ja, misschien waren jij en ik samen een vergissing, maar dan wel de beste vergissing die je ooit zal maken in je leven. Rinus, dan aan een gitarist, dan denk ik aan Rinus Verkooyen uiteraard. En ja, ik moet zeggen, ik ben altijd neutraal in dit soort dingen, maar ik hoorde hier toch een beetje in de muziek van jullie een beetje, ja, laat maar zeggen, Golden Earring style in. Dat was het eerste waar eigenlijk mijn gedachten naar uitgingen. Wat vind jij daarvan, Rinus, als ik je daarmee confronteer? Ja, nee, wat ik net al zei, ik heb ergere dingen gehoord. Dus in die zin wel een compliment. Hè. Ik denk dat dat een heel mooie Nederlandse ook exportproduct sowieso is. En terecht. Dus ja, in die zin denk ik wel een compliment, ja. Ja, nou, ik vind een goede leadgitarist, ja, is buiten de zanger natuurlijk ook frontman. Hè? En wat dat betreft, de drummer van de Golden Earring, Cesar Zuiderwijk, die zei altijd, ja, maar als ik de maat niet goed aangeef en dan kijk ik eventjes naar Nick, dan gebeurt helemaal niks, hè? Dat is zeker zo. En laat ik het er even bij zeggen dat ik ooit eens een workshop gevolgd heb met Cesar. Waar? In de oefenbunker? Nou, nee. Dat was 1 keer. Dat was Theater Landgraaf, volgens mij. Zat ik nog op de basisschool. Ah, dat is lang geleden. Ja, in de zwart-witte tijd.
En een paar jaar later speelde die op de middelbare school. En toen was de vraag van, goh, kent er iemand drummen? En iedereen wist toen naar mij en ik wilde echt niet. Maar hij zegt, kom, spelen. Nou goed. Dus je weet dat Cesar jaarlijks een drumclinic geeft bij Adams, hè? Ja, zeker. Ja. Ik ben een paar jaar geleden geweest voor mijn held in het drumstukje. Gavin Harrison is dat. Als Cesar Zuiderwijk heb ik daar wel gehoord dat hij er is, maar nooit echt gezien. Oké, ik ga even terug naar Tom, want ook de bassist speelt een belangrijke rol. Ik redeneer altijd, de bas, ja, die moet wel aanwezig zijn, maar niet overheersen. Hè? Dan zeg je het deels goed. Tenzij dat er natuurlijk een baspartij in zit die even vol erin moet knallen. En die zijn er zeker weten. Kijk, dat bedoel ik. Goed, we gaan even naar de laatste release. Of moet die nog uitkomen? De laatste release, ik denk dat je doelt of hint op All I Hear. Yes. Die is nog deze maand pas verschenen. Begin deze maand is die single uitgekomen. Oké, dus toch een beetje... Ja, hij is redelijk exclusief nog als je hem gaat draaien. Lauw van de naald. Niet heet, maar lauw van de naald. Zo is het. Wat kan je zeggen over het nummer? Ik vind het wel... dit is dus... een van de 4 nummers van onze aankomende EP. Dit is de tweede single van die EP. En het is misschien wel mijn favoriet van de 4. Maar we hebben alle 4 denk ik wel een andere favoriet. Mijn favoriet, ook vanwege het lekkere gitaarwerk erin. Lekkere gitaarriff. Maar zeker ook het refrein vind ik wel een heel fijn... van alle nummers die ik ooit heb geschreven... misschien wel mijn favorietste refrein die ik heb geschreven. Omdat het gewoon heel lekker zingt. En als ik zeg All I Hear, textueel, wat moeten de mensen zich erbij voorstellen? Het is, ik wil mensen eigenlijk vooral ook altijd wel zelf een beetje een invulling en betekenis aan een nummer laten geven. Maar als ik er iets over moet zeggen, is het wel een nummer over onvoorwaardelijke liefde. En een nummer over... momenten in je leven die ik hoop iedereen wel eens in zijn leven heeft meegemaakt. Waarop je iemand treft en denkt van... dit is de persoon op de juiste plek, op het juiste moment in je leven. En dat je bijna bij wijze van spreken haast wanhopig de anderen er ook van wil overtuigen van dat dit moet gaan werken. En anderzijds ben ik ondertussen er ook wel achter dat dat soort thema's en zeker ook onvoorwaardelijke liefde soms wel blind kunnen maken. En dat vond ik dan ook wel een leuk spanningsveld om in het nummer mee te werken. Kijk, en nou heb ik bijna een beetje kippenvel, want ik heb net een beetje inside information gekregen. Want jullie hebben iemand in de band die trouwen gaat. En hebben jullie dan nou All I Hear speciaal voor hem geschreven? Onvoorwaardelijke liefde hoor ik in jouw woorden. Tom, ik ga naar jou. Ja. Ik ga 31 oktober ga ik trouwen, inderdaad. Met mijn lieve verloofde Isabel. En is dit nummer dan voor Isabel geschreven? Of is dit toeval? Nou, het is niet per se voor haar geschreven, maar ik denk dat we Isabel wel inmiddels als ons meest trouwe fan kunnen benoemen. Want zij is bij ieder optreden aanwezig. Ik wou net zeggen, daar ga ik vanuit, maar dan ga je niet met haar trouwen natuurlijk. Hè, als ze niet constant met je meegaat. Dat is een van de voorwaarden, uiteraard. Tom, je begrijpt toch wel dat je dit nummer nou aan haar moet opdragen? Anders kom je daar van gesloten deur thuis. Ik zal het nummer voortaan aan haar opdragen. Kijk, dan hebben wij nu van 2 kanten het mes gesneden en geslepen. All I Hear wordt bij deze opgedragen aan de onvoorwaardelijke liefde van Tom, Isabel. De Barking Birds met All I Hear. I wanna believe you.
Ja, en die liet ik bewust even uitklinken tot de laatste toon. Mannen, waar nemen jullie eigenlijk deze opnames op? Is misschien ook wel even belangrijk om te vermelden, toch? Ja, we hebben eigenlijk alles opgenomen in Evergreen Studios in Echt. En dat is iemand die doet het zelfstandig. Is even niet naast de deur, hè? Nee, maar goed werk is de moeite waard. Kijk, dat is het goede antwoord. Ja. Ja, daar verdient hij wel een applausje voor, toch? Zeker. Zeker. Applausje voor Robert, onze producer, zeker. Ja, de inspiratie van jullie om eigen nummers te maken. Hè? Waar komt die inspiratie vandaan? Even het rijtje na. Nou ja, ik zal dan inderdaad beginnen. Mijn inspiratie komt voornamelijk uit punk. Ik luister veel punk, maar ik luister ook veel oldschool hip-hop. Dus ik hou er ook wel van als muziek een rauw randje heeft. Muziek moet niet perfect klinken, het moet menselijk blijven. Ik heb toevallig vandaag het t-shirt aangedaan van Joy Division, want mijn favoriete bassist is Peter Hook van Joy Division. En dat is eigenlijk een bassist die een grote fuck you zei tegen alle andere muzikanten. En zei van, ik bepaal de harmonie als bassist. En dat vind ik gewoon nog steeds zo stoer. En dat heeft eigenlijk ervoor gezorgd dat de hele New Wave en Dark Wave is ontstaan door Peter Hook. Vaak heb je inderdaad mensen die eigenwijs zijn, waardoor een compleet nieuwe muziekstroom ontstaat. Hè? Ja. Nick? Ja, mijn inspiratie komt uit de progressieve rock. En om heel ver terug te gaan in de tijd, Pink Floyd. Oh, mooi man. Ja, dat is... en tegenwoordig is het heel veel Steven Wilson. En waarom juist hij? Hij blijft zich continu vernieuwen. En dat vind ik heel erg belangrijk in muziek. Het is te makkelijk om te blijven doorborduren op je eigen stijl. Gewoon blijven denken en ook durven. En ja, goed, dat zijn wel belangrijke dingen die ik waardeer. Nou, mijn achtergrond of mijn inspiratie, ik denk dat hem dat vooral zit, hoewel ik toen zelf nog niet heel veel met muziek bezig was, maar toen ik later die muziek terug hoorde, denk ik dat ik daar het meest door ben geïnspireerd, is wel de eerste helft jaren 90 rockmuziek. Hè, als je het hebt over Foo Fighters, Live, Nirvana, Pearl Jam, zeker ook niet te vergeten, Soundgarden. En dus ik denk dat ik ook wel ergens, ook al is het een andere muzieksoort, het rauwe randje van Tom deel. Het mag wel een beetje schuren ook vaak. Schurende en generende gitaar. Distortionsgitaar. Ik denk dat we ook al vanaf het begin erin hebben gegooid. En dat daar ook al een beetje vandaan komt. En anderzijds vind ik alles waar een echt liedje in zit ook wel altijd heel erg de moeite waard. Ik heb veel naar Oasis geluisterd. Maar bijvoorbeeld ook het Nederlandse Johan, als je dat kent. Daar zit dat singer-songwriter stukje achtergrond misschien wel meer in. En die combinatie vormt denk ik wel het meest mijn inspiratie. We gaan naar Rinus. Ja, goeie vraag. Kijk, ik heb een vrij eclectische smaak, om het maar even zo te zeggen. Maar als ik kijk naar het gitaarwerk natuurlijk, wat daarvoor ben ik hier, dan is het vooral denk ik de hoek van de klassieke rock. Denk Uriah Heep, denk Wishbone Ash. Ik ben nog steeds heel groot liefhebber ook van Robert Plant, de leadzanger van wat ooit Led Zeppelin was. Jongen, maar wacht eens even. Hè. Die namen van die groepen die jij daar noemt, ja, toen was jij nog helemaal niet geboren, man. Nee, dat klopt, maar ja, dat krijg je. Ik denk dat meerdere jongeren hebben dat ze thuis bij pa en moe de platenkast leeghalen en van alles opzetten dat geluid maakt. En zo begon dat inderdaad. En vooral het verhalende aspect en ook het stukje experimenteel daarin. Ik denk dat dat voor mij de beweegreden was om op een gegeven moment ook zelf muziek te gaan maken. Ja. Er staat namelijk binnenkort iets aan te komen. Ja, wij regelen ons eigen optreden in het Theater van Landgraaf. Dat hebben we vorig jaar gedaan, dat was een groot succes. En we dachten, we gaan het dit jaar nog een keer doen, maar het wordt groter en beter. En dat is 19 september, een zaterdag. Zaterdag 19 september in het Knusse Theater in Landgraaf, hè? Want dat is, qua akoestiek is dat ook mooi daar, hè? En het is een lekker knustheater. Maar, ja, nou zegt mijn gevoel wel, jullie hebben geen avondvullend programma, toch? Maar zeker wel. We hebben een support en er zal meer support zijn dan de vorige keer. Dus we zijn nog heel erg bezig achter de schermen hoe wij dat vorm gaan geven. Maar het gaat sowieso een avond zijn die je niet wilt missen. Kijk, dat bedoel ik dus. Nieuws is er, maar als je het neusje van de zalm wil weten, dan moet je de Barking Birds in de gaten houden. En natuurlijk de programmering van het theatertje in Landgraaf. Want misschien dat daar straks ergens in augustus wel iets te zien valt. Hoe die avond ingevuld wordt.
En anders moet je gewoon naar de Barking Birds gaan kijken. Jongens, willen jullie er nog iets aan toevoegen? Ja, want hoe zijn jullie te bereiken en te boeken? Laten we het daar eens even over hebben. Daar hebben we het nog helemaal niet over gehad. Ja, in principe zijn wij te vinden op alle socials. Vooral op Instagram zijn we erg actief. Op Facebook zijn wij ook te vinden. En voor de rest ook onze eigen website. En we zijn te horen op alle streamingdiensten. Kijk, rest mij eigenlijk te zeggen, als we alles gehad hebben, dat ik jou in ieder geval voor september, alvast oktober was het, hè? Een geweldige bruiloft ga wensen. Dank u wel. Met jou, Isabel. De onvoorwaardelijke liefde. Ja, Isabel, die gaat niet meer stuk, hè? Die onvoorwaardelijke liefde van Tom. Gebracht, uiteraard, door Frank, die op een gegeven moment zei het woord onvoorwaardelijke liefde. En Tom, die had me dat buiten eventjes in de pauze verteld dat hij trouwen ging. Ja, niets is toeval, hè, Tom? Zo is dat. En dit is een uitzending die je nooit meer gaat vergeten. Nick, nog iets te melden, jong? Nee, alleen dat 14 augustus was het, Frank, hè? Ja, 14 augustus, dan komt de EP uit. Dus hou dat ook in de gaten op onze socials en op Spotify en alle streamingsdiensten. Goed, dan ga ik nog even naar Frank en naar Rinus. Nog iets aan toe te voegen, mannen? Weinig aan toe te voegen, behalve dan dat inderdaad de EP Take It or Leave It gaat heten. Dus als je daarop gaat zoeken vanaf de tweede helft van augustus, kom je bij onze nieuwe muziek uit, waarvan dus al 2 singles verschenen zijn. En daar hebben wij echt wel heel veel zin in. Ja, en die titel vind ik ook geweldig. Take It or Leave It. Ja, je hoorde net ook in Allah Here, hè? Daar is het eigenlijk op afkomstig. En het heeft ook wel een beetje te maken met hoe we denken in de muziek staan en hoe wij als band zijn. Van je kan het chic vinden of je vindt het helemaal niks. Het is ook helemaal prima, maar het is een kwestie van echt take it or leave it. Ja, dan ga ik even nog naar Rinus. Of ik iets toe te voegen heb? Nee, eigenlijk niks. Ik denk dat we gezegd hebben wat we wilden zeggen. Dus ik heb niks toe te voegen waar je nog slapeloze nachten van krijgt. En ik denk dat ik namens iedereen spreek als we je heel hartelijk willen bedanken voor vanavond. Ja, ik heb genoten van jullie en ook genoten van jullie muziek. En ik wens jullie het allerbeste. Jou natuurlijk, hè, na je huwelijk en voor je huwelijk natuurlijk ook. En met alle experimentele zaken die jullie met de muziek gaan doen. Wat mij betreft zit hier wel muziek in. Ik zou zeggen, met de gebruikelijke woorden, bedankt voor de komst naar de studio. Adieu en hoor die vrije. Adieu hoor. Hey. Adieu. Adieu hoor.